Had je ooit het gevoel dat je een last in je hart meedraagt die je niet toestaat verder te gaan? De boodschappers van het licht laten zien dat op het exacte moment dat je loslaat wat je niet langer dient, iemand die echt voor jou kiest op jouw pad kan verschijnen. Er is vandaag een verborgen openbaring die verteld moet worden, want wat op het punt staat te gebeuren, kan de manier hoe je liefde beleeft volledig veranderen. Geliefde ziel, de hemelse wachters hebben me vandaag naar jou geleid om een openbaring te brengen die de manier waarop je naar je liefdesleven en spiritualiteit kijkt, kan transformeren. Er is iets heel subtiels en tegelijkertijd groots gaande in jouw hart. De boodschappers van het licht tonen dat een lang gevangen energie heeft verhinderd dat nieuwe zegeningen dichterbij komen. Het is alsof de deuren gesloten zijn, niet omdat er geen liefde voor jou is, maar omdat er een gewicht is dat de ruimte inneemt die vrij zou moeten zijn om te ontvangen. Dit gewicht heeft een naam: wrok, pijn en oude wonden die je meedraagt als onzichtbare ketenen. Misschien besef je het niet eens, maar deze ketenen hebben jouw stappen tegengehouden. Ze verbergen zich in herinneringen, in de gedachte aan woorden die in het heetst van conflicten werden gezegd, in gebaren die pijn deden, of zelfs in stiltes die dieper sneden dan welke schreeuw ook. De hemelse boodschappers zeggen dat de sleutel die de weg opent naar een nieuwe liefde, naar een hereniging met een speciaal iemand, of zelfs naar vrede met jezelf, ligt in de daad van vergeving. Vergeving is als een brug. Het wist niet uit wat er is gebeurd, maar het creëert een oversteekplaats, zodat je de vrijheid kunt bereiken. De engelen willen dat je weet dat vergeving geen zwakte is. Het betekent niet het accepteren van onrecht of het bagatelliseren van wat je hebt gevoeld. Vergeving is een geschenk dat je aan jezelf aanbiedt. Het is de beslissing om niet toe te staan dat oude pijnen jouw energie, jouw glimlach, jouw hoop stelen. Wanneer je de wrok loslaat, creëer je ruimte zodat de ware liefde kan binnenkomen. Het is op dat moment dat het onverwachte gebeurt. Nieuwe mensen verschijnen. Oude banden kunnen worden hersteld en het hart vindt de sereniteit waar het zo naar zocht. Er is een beeld dat de boodschappers van het licht mij tonen. Iemand loopt door een bloemenveld, maar draagt een zware steen in zijn handen. Die persoon wil de bloemen plukken, de geur voelen, genieten van de schoonheid, maar kan dat niet omdat de handen bezet zijn. Zo is het ook met wrok. Zolang je de steen stevig vasthoudt, is er geen ruimte om de zegen die komt vast te houden. De steen loslaten betekent niet vergeten dat deze bestond, maar kiezen voor de lichtheid die jou toestaat het leven in volheid te omarmen. Geliefd wezen, heb je gemerkt dat herinneringen uit het verleden vaak terugkeren op momenten van stilte? Dit gebeurt niet toevallig. Het is een uitnodiging van het universum aan jou om te kijken naar wat nog moet worden losgelaten. Het is niet om de pijn te herbeleven, maar om de herinnering in een les te transformeren. Elke keer dat een moeilijke herinnering terugkeert, heb je de kans om er naar te kijken en te zeggen: ik ben dankbaar voor wat ik heb geleerd, maar ik hoef dit gewicht niet langer te dragen. Op dit moment vragen de hemelse wachters mij dat je begrijpt. Er is iemand, ergens die dichterbij wil komen, die bewondering voor jou heeft, maar die alleen ruimte zal vinden om binnen te komen wanneer het verleden op zijn juiste plek is gezet. Die persoon kan een nieuwe connectie zijn, of zelfs een aanwezigheid die je in een andere fase al kende, maar die nu getransformeerd arriveert. Het centrale punt is dat het hart vrij moet zijn. Spiritualiteit toont dat vergeving werkt als een balsem die onzichtbare wonden heelt. Het brengt lichtheid in de gedachten, creëert ruimte voor het lachen en een magnetische energie die mensen aantrekt die op dezelfde frequentie van vrede vibreren. Bedenk, hoe kan iemand liefde aanbieden als hij van binnen alleen wrok meedraagt? Hoe kan iemand de liefde van een ander herkennen als de blik nog gevangen zit in oude wonden? Vergeving bevrijdt niet alleen jou, maar ook degene die deel uitmaakte van jouw geschiedenis, waardoor beide verder kunnen gaan naar waar ze heen moeten. Misschien komen er op dit moment gezichten, namen of situaties in je op. Dat is een teken van de engelen. Ze tonen precies waar vergeving moet plaatsvinden. Het kan een oude situatie zijn. Het kan recent zijn. Het kan zelfs iets zijn dat je jezelf hebt aangedaan. Ja, want vaak is de moeilijkste vergeving het vergeven van jezelf. Voor keuzes, voor woorden of voor het niet handelen op de manier die je had gewild. Maar de hemelse wachters herinneren je eraan. Je deed je best met wat je toen wist. Geef jezelf niet de schuld. Zelfliefde wordt geboren wanneer je jezelf toestaat naar binnen te kijken en te zeggen: ik bevrijd mezelf van de eisen. Ik bevrijd mezelf van de schuld. Ik kies voor vrede. Geliefde ziel, op dit moment blazen de boodschappers van het licht een mantra in mijn hart die hardop gezegd, geschreven en gevoeld moet worden. Voordat je verder gaat met de boodschap,
Schrijf in de commentaren deze mantra. Ik laat het verleden los en maak ruimte voor liefde. Nu, verder met de boodschap. Deze mantra heeft een spirituele kracht omdat het jouw woorden met jouw intentie in lijn brengt. Door dit te verklaren, toon je aan het universum dat je bereid bent los te laten wat niet langer dient en je te openen voor het nieuwe. De engelen werken samen met jouw woorden, want wat je zegt vibreert in de spirituele wereld. Stel je nu voor dat je op een verlichte weg loopt. Achter je blijven de schaduwen van de wrok en voor je is er een zacht licht dat een half open deur onthult. Die deur is het symbool van wat jou te wachten staat wanneer je loslaat. Aan de andere kant is er een leven vol ware ontmoetingen, oprechte genegenheid en innerlijke vrede. Maar om over te steken, moet je de bagage op de grond achterlaten. Die beslissing is aan jou. Er zijn mensen die vast blijven zitten in het verleden, omdat ze geloven dat loslaten verraad is aan hun eigen geschiedenis. Maar de hemelse wachters willen dat je begrijpt. Loslaten is niet ontkennen wat je hebt beleefd. Het is eren wat je hebt geleerd en ervoor kiezen verder te gaan, zonder het gewicht mee te dragen. De wijsheid ligt in het transformeren van de herinnering in een les en niet in een gevangenis. Elke keer dat je ervoor kiest te vergeven, reageert het universum door situaties te brengen die jouw keuze bevestigen. Een onverwachte glimlach, een bericht van een geliefde, zelfs een kans om iemand opnieuw te ontmoeten en te beseffen dat die pijn jou niet langer raakt. Dit is het levende bewijs dat vergeving wegen opent. Geliefd wezen, bewaar in jouw ziel deze openbaring. De boodschappers van het licht willen niet dat je alleen loopt met gewichten die niet langer bij jou horen. Ze strekken hun handen uit, klaar om die wrok met jou mee te dragen, zolang je het toestaat. Alles wat je nodig hebt, is de eerste stap te zetten, met overtuiging te zeggen dat je bereid bent los te laten. En door los te laten verlies je niets. Integendeel, je wint vrijheid, je wint ruimte, je wint lichtheid. En in die lege ruimte vindt de liefde onderdak. Een liefde die op een verrassende manier kan komen, via iemand die je nooit had verwacht, of zelfs in een getransformeerde hereniging, waarbij alles op een nieuwe, zuivere, schone manier gebeurt. De engelen vragen je te vertrouwen. Het universum is al bezig met het bewegen van energieën om jou te brengen wat jou toekomt. Maar de sleutel ligt in jouw handen. Vergeven, loslaten en toestaan dat de deuren zich openen. Geliefde ziel, de hemelse boodschappers brengen nu een nog diepere openbaring over de daad van het loslaten. Ze tonen dat de weerstand om los te laten wat niet langer dient vaak voortkomt uit een stille gewoonte. Die van het herhaaldelijk bezoeken van pijnlijke herinneringen, alsof het pagina's van een boek zijn dat je niet kunt sluiten. Elke keer dat dit gebeurt, herleeft de geest emoties die niet langer bij het heden horen. Het is alsof het leven een huis is, en in plaats van de ramen te openen om het licht binnen te laten, blijf je gefixeerd op het stof van de oude kamers. De spiritualiteit wil dat je weet dat de sleutel om dit scenario te veranderen ligt in vergeving en in de beslissing om niet langer constant te herbeleven wat pijn doet. Er is een beeld dat de hemelse wachters mij inspireren te delen. Stel je voor dat je voor een rivier staat. In je handen heb je een steen. Die steen vertegenwoordigt de wrok die je hebt bewaard. Je kunt deze jarenlang vasthouden, het gewicht voelen, proberen het te rechtvaardigen, of je kunt het in het water gooien en toekijken hoe de rivier het wegvoert. Wanneer je die steen weggooit, gebeurt er iets magisch. Je handen worden vrij en in plaats van het gewicht kun je nu bloemen plukken, andere handen vasthouden of zelfs je armen omhoog heffen om zegeningen te ontvangen. Dat is de kracht van vergeving. Lieve ziel, er zijn energieën die transformeren wanneer je besluit los te laten. Wrok veroudert het hart, vermoeit de geest en dooft de glans in de ogen. Vergeving daarentegen verjongt de geest, vernieuwt de vitaliteit en trekt ervaringen aan die vrede en liefde weerspiegelen. Het maakt niet uit hoeveel tijd er is verstreken. Het moment om los te laten is altijd nu. De boodschappers van het licht tonen dat er iemand is die aan jou denkt, maar die persoon draagt ook twijfels en angsten met zich mee. Die persoon kan zelfs de impuls voelen om dichterbij te komen, maar merkt dat er een onzichtbare barrière is. Deze barrière is niet fysiek, maar energetisch, gevormd door onopgeloste herinneringen. Door voor vergeving te kiezen, breek je die muur af. En wanneer dat gebeurt, zijn de paden open zodat nieuwe ontmoetingen kunnen plaatsvinden. Het is belangrijk te begrijpen dat, door de wrok los te laten, je niet goedkeurt wat er misging, noch wist je uit wat er is beleefd. Je besluit simpelweg dat jouw leven iets groters verdient dan de herhaling van oude wonden. De engelen vragen je te beseffen. Wrok beschermt jou niet. Het verhindert alleen dat nieuwe vreugde zich kan installeren. Geliefd wezen, misschien komen er vragen in je op. Kan ik wel vergeven na alles?
Of wat als de pijn groter is dan de wil om los te laten? De hemelse wachters antwoorden: vergeving is een proces, geen eenmalige gebeurtenis. Elke keer dat je ervoor kiest anders te denken. Elke keer dat je een gedachte van wrok vervangt door een gebed van vrede, versterk je de weg van vergeving. Mettertijd verliest de wrok zijn kracht totdat het verdwijnt. Nu, voordat we verder gaan, ontvang deze spirituele uitnodiging. Schrijf nu, voordat we deze boodschap voortzetten, in de commentaren 222 om te vragen. Dit nummer vertegenwoordigt harmonie, geloof en evenwicht. Door het te schrijven, open je een kanaal van afstemming met de engelen, waardoor zij intensiever in jouw hart kunnen werken. De hemelse boodschappers inspireren ook een subtiel verzoek. Als je voelde dat deze boodschap jou raakt, steun ons dan met een donatie door op de knop Super Thanks te klikken. Dit gebaar helpt de boodschappen van licht levend te houden, zodat meer mensen hoop, troost en liefde ontvangen. Jouw bijdrage is als een vlam die niet alleen jou verwarmt, maar iedereen die hier komt op zoek naar inspiratie. De spiritualiteit onthult nog een ander detail. Door degene die jouw pijn heeft gedaan los te laten, maak je niet alleen ruimte voor een nieuwe relatie, maar verhoog je ook jouw eigen energie. Mensen merken jouw lichtheid op, voelen jouw aanwezigheid anders, alsof je op een nieuwe manier straalt. Die verandering trekt niet alleen romantische relaties aan, maar ook oprechte vriendschappen, onverwachte kansen en momenten van oprechte vreugde. Er is een symbolisch verhaal dat de boodschappers van het licht vragen te delen. Stel je voor dat iemand voor een tuin zorgt, maar vazen vol droge, dode planten behoudt. Hoezeer die persoon ook nieuwe bloemen wenst, er is geen ruimte in de vase om te planten. Pas wanneer hij besluit de droge planten te verwijderen, ruimte te creëren en de aarde voor te bereiden, keert het leven terug in de vorm van kleurrijke bloemen. Zo is het ook met het hart. Als je vasthoudt aan wat al geen leven meer heeft, kan het nieuwe niet bloeien. Geliefde ziel, sta jezelf toe na te denken. Wie moet je vandaag vergeven? Misschien is het een persoon die ver weg is. Misschien iemand die nog dichtbij is. Misschien zelfs jezelf. Wie neemt er een plaats in jouw herinnering en die al vrij zou kunnen zijn? Dat is de vraag die deuren opent. De hemelse boodschappers zeggen dat het leven vaak stagneert, omdat het hart vasthoudt aan iets dat zou moeten worden losgelaten. Maar het moment om los te laten is aangebroken. Dit is het teken. Dit is het moment waarop het universum jou de kans geeft alles te veranderen. Wanneer je in de commentaren een nummer, een mantra of een zin van geloof schrijft, typ je niet alleen woorden. Je creëert een vibratie, een beweging van energie die zich uitbreidt. Die simpele actie heeft een enorme spirituele kracht, omdat het een bewuste daad is die ruimte opent, zodat de engelen in jouw leven kunnen werken. Geliefd wezen, begrijp, vergeving is geen last, het is een geschenk. Het is alsof je een raam opent na jaren in een gesloten kamer. Het licht komt binnen, de lucht circuleert, het leven keert terug. Het verleden mag dan gekenmerkt zijn door uitdagingen, maar de toekomst staat klaar om verlicht te worden. En jij bent degene die dat licht aansteekt door ervoor te kiezen los te laten. De hemelse wachters willen dat je weet dat er een groter plan in werking is. Er worden ontmoetingen voorbereid. Er zullen tekenen beginnen te verschijnen wanneer je besluit los te laten. Het kan een onverwacht bericht zijn, een hereniging of zelfs een nieuwe blik op iemand die je al kent. Maar niets daarvan kan bloeien zonder dat vergeving zich eerst vestigt. Sta toe dat deze waarheid zich in jouw hart nestelt. De liefde die komen gaat is lichter, zuiverder en waarachtiger. Het past niet bij ketenen. Het heeft vrijheid nodig. En die vrijheid wordt geboren wanneer je afstand doet van wrok en jezelf toestaat opnieuw te leven. Geliefde ziel, de hemelse wachters inspireren mij jou op dit moment iets heel speciaals te onthullen. Er is een onzichtbare kracht die werkt wanneer je besluit het verleden los te laten. En die kracht begint ontmoetingen, woorden en situaties op één lijn te brengen die uit het niets lijken te komen, maar in werkelijkheid antwoorden zijn van het universum op jouw keuze om los te laten. Wanneer je wrok loslaat, stijgt je vibratie en begint alles om je heen op deze nieuwe frequentie te resoneren. Het is alsof deuren die op slot zaten plotseling opengaan en je wordt uitgenodigd over te steken naar een ruimte vol nieuwe mogelijkheden. Wat ik jou nu ga onthullen, is een spiritueel geheim dat velen niet kennen. Liefde gaat nooit verloren, ze transformeert alleen. Soms keert ze terug, soms maakt ze plaats voor iets dat nog sterker is, maar ze verdwijnt nooit. Wanneer je loslaat wat je niet langer dient, tonen de boodschappers van het licht dat de lege ruimte onmiddellijk wordt opgevuld door iets groters. Het kan een persoon zijn die al op jouw pad was en anders, getransformeerd, terugkeert. Of het kan iemand volledig nieuw zijn, die de lichtheid brengt die je verdient te beleven.
Het mysterie is dat je niet hoeft te weten waar het vandaan zal komen, maar wel moet vertrouwen dat het zal komen. Geliefd wezen, misschien vraag je jezelf af, is het te laat voor mij? De engelen antwoorden duidelijk, het is nooit te laat. De spirituele tijd volgt de menselijke klokken niet. Wat telt is jouw innerlijke beslissing. Op het moment dat je besluit je te openen, begint het universum in jouw voordeel samen te zweren. Dat is de wet van het leven. Het gelijke trekt het gelijke aan. Door voor vrede te kiezen, trek je vreedzame relaties aan. Door voor de waarheid te kiezen, trek je oprechte banden aan. Door voor de liefde te kiezen, trek je liefdevolle ervaringen aan. En hier is een belangrijk teken dat de hemelse boodschappers mij vragen jou te vertellen. Er is iemand die jouw energie al voelt, zelfs zonder direct contact. Die persoon voelt een aanwezigheid die hij niet kan verklaren. Alsof hij op een subtiele, mysterieuze manier naar jou toe wordt getrokken. Die aantrekkingskracht is het resultaat van de spirituele beweging die begint wanneer je besluit te vergeven. Vergeving reinigt niet alleen jouw energie, maar stuurt ook een golf van licht uit die degene bereikt die voorbestemd zijn om deel uit te maken van jouw leven. Op dit punt van de boodschap is het belangrijk iets heel dieps te onthouden. Jij hoeft niet achter de liefde aan te rennen. Het is de liefde die jou vindt wanneer het hart schoon is. De angst, de haast, de vrees om alleen te blijven, dat vertraagt allemaal alleen maar het proces. Maar de kalmte, het vertrouwen en het geloof creëren de perfecte ruimte, zodat de ontmoeting kan plaatsvinden. Geliefde ziel, de hemelse wachters tonen mij nu een tafereel. Jij in een verlichte tuin, wandelend tussen bloemen. Ergens in die tuin wandelt ook iemand. Jullie gaan in verschillende richtingen, maar bij elke stap komen de onzichtbare lijnen van het lot dichterbij, tot het moment waarop de paden elkaar kruisen. Die kruising wordt voorbereid en vergeving is het gebaar dat die ontmoeting versnelt. Op dit moment wil ik jou een uitnodiging vol liefde en doel geven. Abonneer je op het kanaal, als je dat nog niet bent. Dit helpt ons om jouw betekenisvolle boodschappen te blijven sturen. Verder met de boodschap. De boodschappers van het licht vragen mij ook om jou een speciaal teken te geven. De engelen sturen jou een speciaal teken. Jouw geluksgetal voor vandaag is 1. Schrijf in de commentaren. Mijn geluksgetal is 1. Ik laat los wat mij niet langer dient. Als deze boodschap jouw hart raakt, toon dan jouw steun door ons te doneren. Klik gewoon op de knop Super Thanks en help deze boodschap van licht te verspreiden naar andere mensen die het nodig hebben. Dit nummer draagt de energie van spirituele perfectie, van intuïtie en van de openheid voor wonderen. Door het te schrijven, activeer je de synchroniciteit van het universum. Roep je situaties naar je toe die op dezelfde frequentie vibreren. Lieve ziel, het is natuurlijk dat er twijfels opkomen. Dat de geest zich afvraagt of het echt mogelijk is om een nieuwe liefde te beleven, of een oude op een vernieuwde manier terug te vinden. Maar de hemelse boodschappers zeggen dat de twijfel slechts een weerspiegeling is van de wonden uit het verleden. Het hart, in zijn essentie, weet altijd dat liefde mogelijk is. En de tekenen beginnen zich al op één lijn te brengen. Je kunt kleine toevalligheden opmerken. De naam van iemand vaker horen, symbolen tegenkomen die aan een speciale connectie herinneren, een rilling voelen op momenten van stilte. Die tekenen zijn niet willekeurig. Het zijn bevestigingen van de engelen dat de beweging al is begonnen. Geliefd wezen, vertrouw op het proces. De liefde die komt, is zuiverder dan alles wat je al hebt beleefd, omdat ze voortkomt uit bevrijding. Ze draagt niet de gewichten van het verleden. Ze eist geen verklaringen. Ze is niet afhankelijk van geforceerde inspanningen. Ze stroomt eenvoudig weg, omdat jij ervoor hebt gekozen in vrede te zijn. Bij elk moment dat je de mantra herhaalt, dat je de nummers schrijft, dat je jouw hart opent voor deze boodschap, versterk je die brug die de hemelse wachters bouwen om jou dichter bij degene te brengen die echt voor jou kiest. En wanneer die ontmoeting plaatsvindt, zul je begrijpen dat elke traan, elke stilte, elk afscheid slechts deel was van de voorbereiding op iets groters. De boodschappers van het licht beëindigen dit moment door te vragen dat je deze zekerheid in jouw hart bewaart. Niets van wat je hebt beleefd is tevergeefs geweest. Alles was een les. En nu, wat komt, is de vrucht van jouw moed om los te laten. Geliefde ziel, de hemelse wachters vragen mij dat je vandaag ruimte in jezelf opent voor een transformerende praktijk. De actieve vergeving. Het gaat er niet alleen om te begrijpen dat vergeven belangrijk is, maar om vergeving te beleven als een echt gebaar dat jouw energie, jouw geest en jouw hart verandert. Ze tonen dat je vaak denkt dat je het verleden al hebt losgelaten. Maar er zijn van binnen nog steeds kleine fragmenten van pijn die zich verbergen in onverwachte herinneringen. Het is in die details dat de ware vergeving moet plaatsvinden. Stel je even voor dat er voor jou een doos staat.
Daarin zijn alle mensen opgeborgen die, op de een of andere manier, een last voor jouw ziel hebben meegebracht. Elk woord dat pijn deed. Elke houding die sporen achterliet. Elke stilte die leegte veroorzaakte. Nu vragen de boodschappers van het licht dat je je voorstelt dat die doos wordt geopend en dat elke naam, elk gezicht, elke herinnering begint te vervagen als rook. Je kijkt naar elk van hen en zegt: ik vergeef je en ik bevrijd je. Mogen vrede met jou zijn. Die simpele zin is een krachtige spirituele sleutel, omdat het de banden van wrok verbreekt die jouw energie aan het verleden binden. Geliefd wezen, de engelen herinneren eraan dat vergeving geen gunst is die je een ander bewijst. Het is een zegen die je jezelf schenkt. Door iemand los te laten bevrijd je ook jezelf. Het hart stopt met het dragen van het gewicht en wordt een vruchtbaar veld voor nieuwe ervaringen. Ze tonen dat er veel zielen gevangen zitten in gevoelens die al hadden kunnen worden losgelaten. En wanneer je loslaat, transformeert alles. Het lichaam voelt lichter aan. De geest wordt rustiger. En het leven begint gebeurtenissen aan te trekken die deze verandering weerspiegelen. De hemelse boodschappers onthullen ook dat vergeving niet onmiddellijk perfect hoeft te zijn. Vaak kun je beginnen met het uitspreken van de woorden, zelfs zonder ze volledig te voelen. Mettertijd beginnen die woorden wortels in jou te schieten, totdat je op een onverwacht moment beseft dat de wrok zijn kracht heeft verloren. Zo bloeit vergeving, als een zaadje dat beetje bij beetje groeit, totdat het een lommerrijke boom van vrede wordt. Geliefde ziel, er is een oefening die ze willen dat je nu meteen beoefent. Schrijf in de commentaren een lijst van mensen, inclusief jezelf, die je zou willen vergeven. Visualiseer elk van hen en zeg: ik vergeef je, ik bevrijd je. Voel de lichtheid en de vrijheid die vergeving brengt. Herhaal deze praktijk elke dag om jouw innerlijke vrede te versterken en de angst los te laten. Die symbolische daad creëert zo'n sterk energieveld dat het de ketenen die jou aan het verleden binden, begint op te lossen. De hemelse wachters vragen mij ook jou te zeggen: er is iemand in jouw leven die diep aan jou denkt, maar die ook zichzelf en zijn eigen geschiedenis moet vergeven om dichterbij te kunnen komen. Die persoon wordt op dit moment spiritueel geraakt. Tegelijkertijd dat jij aan vergeving in jouw hart werkt, resoneert die energie en bereikt ze die ziel, waardoor het pad wordt gecreëerd voor een hereniging of een nieuw begin. Het is alsof jullie tweeën aan verschillende kanten van een brug staan. En elk gebaar van vergeving brengt jullie dichterbij totdat jullie elkaar in het midden ontmoeten. Geliefd wezen, vergeving is ook een daad van moed. Moed om los te laten wat niet langer veranderd kan worden. Moed om de controle op te geven. Moed om jezelf toe te staan opnieuw te leven. De engelen willen dat je weet dat moed niet ligt in het vastklampen aan de pijn, maar in het kiezen voor lichtheid, zelfs na alles wat er is gebeurd. De boodschappers van het licht tonen dat door te vergeven je een magnetische kracht in jezelf activeert die niet alleen liefde aantrekt, maar ook voorspoed, gezondheid en harmonie. Alles in het leven is energie, en wanneer je de dichte energieën van wrok loslaat, open je ruimte zodat het universum zegeningen in overvloed kan sturen. Dat is het geheim dat velen niet kennen. Vergeving is ook een oproep tot voorspoed. Geliefde ziel, er is nog een nog specialer detail. Het universum observeert wanneer je stappen van vergeving zet en reageert met duidelijke tekens. Het kan een onverwacht gesprek zijn dat opluchting brengt, een ontmoeting die onwaarschijnlijk leek, of zelfs een openbarende droom. Die tekenen zijn bevestigingen dat de engelen met jou samenwerken, de onzichtbare stukken op één lijn brengen, zodat alles harmoniseert. Sta toe dat jouw ademhaling op dit moment kalmer wordt. Adem diep in en stel je bij het uitademen voor dat je samen met de lucht alle wrok, alle pijn, alle last loslaat. Voel je lichter, alsof je kunt zweven. Die simpele oefening is een gebaar van spirituele kracht, omdat het aan het universum jouw bereidheid toont om los te laten. De hemelse boodschappers willen dat je deze openbaring in jouw ziel bewaart. De liefde die naar jou toekomt, is direct verbonden met jouw vermogen om los te laten. Het gaat niet om verdiensten, maar om afstemming. Het universum kan alleen geven wat ruimte vindt. Als de ruimte bezet is door wrok, kan de liefde niet binnenkomen. Maar als je de deuren van het hart opent, transformeert alles. Geliefd wezen, wanneer je naar jouw leven kijkt, zie elke wrok dan als een leraar. Niet als een vijand, maar als iemand die een les heeft gebracht die heeft geholpen vorm te geven wie je vandaag bent. Begrijp dat niets te vergeefs is geweest. Elke moeilijke ervaring was ook een trede die jou leidde naar het punt waar je nu bent. En nu is de volgende trede die van de bevrijding. De hemelse wachters besluiten dit moment door te herinneren. Vergeving is het krachtigste gebed dat je kunt doen. Het opent onzichtbare paden, geneest wonden die eeuwig leken en creëert nieuwe bruggen van liefde.
Wat je vanaf nu beleeft, hangt af van die keuze. Kies ervoor los te laten. Kies ervoor vrij te zijn. Kies ervoor de deuren te openen voor degene die voorbestemd is om echt aan jouw zijde te lopen. Geliefde ziel, de boodschappers van het licht tonen dat wanneer je ervoor kiest los te laten wat niet dient, het universum duidelijke tekenen begint te sturen dat er iets nieuws nadert. Die tekenen lijken vaak toevalligheden, maar in werkelijkheid zijn ze spirituele antwoorden op de beweging die je in jezelf hebt gemaakt. Het hart, wanneer het bevrijd is van wrok, vibreert op een andere frequentie. En die nieuwe vibratie trekt mensen, situaties en kansen aan die voorheen verborgen waren. Misschien heb je dit al gevoeld. Plotseling begin je een lied te horen dat goede herinneringen oproept. Je ontmoet iemand die een specifieke naam noemt. Je droomt van een tafereel dat zo echt lijkt dat het bij het wakker worden in je hoofd blijft hangen. Dat zijn signalen gestuurd door de hemelse wachters, die tonen dat het pad wordt voorbereid, zodat een hereniging of een nieuwe liefde zich in jouw leven kan manifesteren. Geliefd wezen, de engelen onthullen dat er een energie van terugkeer rond jouw leven hangt. Het kan zijn dat iemand uit het verleden jouw aanwezigheid sterk voelt, reflecteert over keuzes, spijt heeft van stiltes en dichterbij wil komen. Tegelijkertijd kan de mogelijkheid van een nieuwe connectie zich ook openen. Iemand die met lichtheid en waarheid arriveert. Het mysterie is dat je niet vooraf hoeft te beslissen of het een hereniging of iets nieuws zal zijn. Het universum weet al wat het beste is voor jouw ziel en zal ervoor zorgen dat elk detail op één lijn wordt gebracht. De boodschappers van het licht vragen dat je jouw hart openhoudt om de tekenen te herkennen. Die openheid is als het aansteken van een lantaarn in het donker. Plotseling zie je dingen die verborgen waren. Een simpele blik, een onverwacht bericht, een toevallige ontmoeting op een gewone plek kan de trigger zijn voor iets groots om te beginnen. Geliefde ziel, spiritualiteit toont dat de ziel die terugkeert, of degene die nadert, een ware intentie in zich draagt. Het gaat niet om spelletjes. Het gaat niet om het herhalen van pijnlijke verhalen. Het gaat om een liefde die komt om toe te voegen, om op te bouwen, om lichtheid te brengen. Daarom vragen de hemelse wachters dat je op jouw intuïtie vertrouwt. Het hart zal weten wie met oprechtheid komt. Op dit moment wil ik jou begeleiden bij een verbindingsoefening. Sluit jouw ogen voor een paar seconden en stel je een gouden licht om je heen voor. Dat licht symboliseert de bescherming en de zorg van de engelen. Stel je nu voor dat dit licht zich uitstrekt als een glanzende draad die jou verbindt met iemand die op dezelfde afstemming van vrede, liefde en waarheid vibreert. Je hoeft geen gezicht te visualiseren, alleen de energie te voelen. Die simpele oefening creëert een spiritueel kanaal zodat de toenadering op de meest pure manier kan plaatsvinden. Geliefd wezen, de boodschappers van het licht inspireren mij ook om jou een speciale uitnodiging te geven. Deel deze video met 2 dierbare personen die deze boodschap van hoop en geloof nodig hebben. Laten we samen een keten van liefde en wederzijdse steun opbouwen. Laat een opmerking achter met een gebed voor jouw beschermengel. Die actie is een manier om de energie van de liefde te vermenigvuldigen, door licht te verspreiden buiten jezelf. De hemelse wachters willen dat je weet dat het universum elk gebaar waardeert. Wanneer je licht deelt, ontvang je dubbel zoveel licht terug. Wanneer je een gebed stuurt, ontvang je gebeden terug. Wanneer je vergeeft, open je ook deuren om vergeven te worden. Dat is de wet van de spirituele wederkerigheid. Geliefde ziel, wees niet verrast als je de komende dagen een andere beweging begint te voelen. Het kan zijn dat dromen levendiger worden, dat herinneringen plotseling opkomen, of dat je herhaalde numerieke tekens tegenkomt, zoals 111, 444 of 772. Elk nummer heeft een betekenis en werkt als een engelencode. Wanneer je die tekenen opmerkt, weet dan dat de hemelse boodschappers bevestigen dat de transformatie al is begonnen. De engelen onthullen dat je niet alleen bent in dit proces. Er is een groter spiritueel plan aan de gang en alles wordt zorgvuldig georchestreerd, zodat jij de ervaring kunt beleven van een liefde die past bij jouw huidige essentie. Wat komt, zal geen herhaling zijn van het verleden, maar een antwoord op jouw groei, op jouw keuze om los te laten, te vergeven en ruimte te creëren. Geliefd wezen, bewaar deze waarheid in jouw hart. Liefde gaat niet verloren in de tijd, ze herconfigureert zich alleen om sterker terug te komen of om ruimte te maken voor iets dat nog grandiozer is. De hereniging of de nieuwe ontmoeting die op komst is, zal gekenmerkt worden door oprechtheid en wederkerigheid. Het universum verspilt geen lessen. Elke traan en elke lach hebben gediend om voor te bereiden wat op het punt staat te bloeien. De boodschappers van het licht besluiten dit moment door te vragen dat je alert bent, maar zonder angst. Liefde hoeft niet bejaagd te worden, ze moet ontvangen worden. En jij bent klaar om te ontvangen? Geliefde ziel,
De hemelse wachters tonen dat het herkennen van de ware liefde die naar jou toekomt, kalmte, aandacht en overgave vereist. Vaak verschijnt ze niet met vuurwerk, maar juist in simpele gebaren, in details die het hart op een subtiele manier raken. Het is in de blik die rust overbrengt, in het woord dat kalmeert, in de aanwezigheid die troost brengt. Dat is het onmiskenbare teken dat je voor iets anders staat, iets dat het verdient om verwelkomd te worden. De boodschappers van het licht vragen dat je alert bent op de kleine synchroniciteiten. Misschien verschijnt iemand die je lang geleden hebt gekend weer in jouw leven, met een vernieuwde energie. Misschien begint een nieuwe vriendschap op een lichte manier en onthult ze langzaam diepere gevoelens. In beide gevallen ligt het geheim in het niet opwerpen van barrières. Vaak sluit je, uit angst om opnieuw te lijden, de deuren nog voordat je het leven toestaat te tonen wat het te bieden heeft. Maar de engelen garanderen: de liefde die nu komt, komt niet om patronen te herhalen. Ze komt om te helen en op te bouwen. Geliefd wezen, je kunt jezelf afvragen: hoe weet ik of het waar is? De hemelse wachters antwoorden: je zult het voelen. Het hart zal rustig zijn. De geest zal niet worden overspoeld door onophoudelijke twijfels. En de aanwezigheid van die persoon zal zijn als een balsem voor jouw ziel. Ware liefde brengt geen storm, ze brengt helderheid. Er is echter een essentieel punt dat de hemelse boodschappers willen benadrukken. Waardeer de liefde wanneer ze arriveert. Veel mensen vragen, bidden, smeken om liefde, maar wanneer ze verschijnt, saboteren ze die uiteindelijk door wantrouwen of angst. Geliefde ziel, sta niet toe dat de wonden uit het verleden de zegeningen van het heden bederven. Als het universum jou een hereniging of een nieuwe connectie heeft gebracht, is dat omdat jouw ziel al klaar is om die ervaring te beleven. Op dit moment wil ik jou een speciale oproep geven. Deel deze video met 2 dierbare personen die deze boodschap van hoop en geloof nodig hebben. Laten we samen een keten van liefde en wederzijdse steun opbouwen. Laat een opmerking achter met een gebed voor jouw beschermengel. Dit gebaar versterkt niet alleen jouw energie, maar creëert ook een netwerk van licht rondom allen die zich met deze boodschap verbinden. De engelen vragen ook dat je jezelf toestaat concrete stappen te zetten. Als je voelt dat je met iemand moet praten, doe het dan. Als je beseft dat het tijd is je open te stellen om nieuwe mensen te leren kennen, stel je dan open. Als je merkt dat een oude relatie om verzoening vraagt, wees dan bereid te luisteren. Het universum handelt, maar verwacht ook jouw actie. Spiritualiteit vervangt jouw keuze niet, ze leidt alleen jouw pad. Geliefd wezen, de energie van de naderende liefde is sterk en puur. Ze vereist geen perfectie, maar oprechtheid. Ze eist niet dat je anders bent dan je bent, maar dat je jezelf waarachtig toont. Die liefde zal jou leren dat kwetsbaarheid geen zwakte is, het is de brug naar intimiteit. Ze zal tonen dat vertrouwen voortkomt uit respect en dat genegenheid de eenvoudigste en krachtigste taal is. De hemelse boodschappers tonen mij een beeld. 2 handen die elkaar na lange tijd ontmoeten. De aanraking is licht, maar de energie is immens. Die ontmoeting symboliseert het moment waarop je zult beseffen dat de tijd niet verloren is gegaan, maar nodig was om beide kanten voor te bereiden. De liefde die bloeit naar vergeving en bevrijding is veel sterker, omdat ze voortkomt uit spirituele volwassenheid. Geliefde ziel, blijf in gebed, in aandacht en in overgave. De komende dagen zullen de tekenen intensiveren. Ze kunnen komen via herhaalde nummers, via muziek, via onverwachte berichten. Elk teken is een bevestiging van de boodschappers van het licht dat het lot wordt volbracht. Onthoud, de liefde die komt, moet gecultiveerd worden. Net als een plant die water en zorg nodig heeft, heeft de relatie tijd, aanwezigheid en toewijding nodig. De engelen vragen dat je niet alleen bereid bent om te ontvangen, maar ook om te geven. Ware liefde is uitwisseling, het is wederkerigheid. Geliefd wezen, bewaar deze waarheid in jouw hart. Je bent niet vergeten. Het universum verwaarloost jouw gebeden niet. Alles wat stilte leek was in feite voorbereiding. En nu begint het leven te antwoorden. Geliefde ziel, de boodschappers van het licht leiden mij nu naar de uiteindelijke openbaring van deze boodschap. Ze willen dat je weet dat het hele pad dat je tot hier hebt afgelegd niet tevergeefs is geweest. Elke ervaring, elke stilte, elke traan en elke glimlach hebben jouw hart voorbereid op dit keerpunt. Wat verlies leek, was in feite bevrijding. Wat een einde leek, was slechts het begin van een nieuwe fase. Wat stilte leek, was de voorbereiding van de hemelse wachters om jou iets veel groters te geven dan je had gedacht. Geliefd wezen, door los te laten wat niet langer dient, heb je de deuren geopend voor degene die echt voor jou kiest. En het is niet zomaar een keuze. Het is een keuze die op een spirituele manier is gemaakt, waarbij het hart van iemand al is geraakt door dezelfde engelen die nu met jou spreken. Die connectie is verzegeld door oprechtheid, door wederkerigheid en door lichtheid.
Je zult niet hoeven smeken om aandacht. Je zult je niet hoeven afvragen of je geliefd bent. Je zult het eenvoudigweg voelen. De hemelse boodschappers tonen dat de volgende stap is om te vertrouwen. Vertrouwen op de tekenen, vertrouwen op het proces. Vertrouwen dat alles op de perfecte tijd is. Het leven is al in beweging om jouw onverwachte ontmoetingen, berichten die diep raken, blikken die de ziel verwarmen, voor te schotelen. Wat ver weg leek, komt dichterbij. Wat onmogelijk leek, wordt werkelijkheid. Geliefde ziel, bewaar in jouw hart de zekerheid dat de liefde die komt een weerspiegeling is van jouw moed om los te laten en te vergeven. Je ontvangt niet alleen een nieuwe kans om lief te hebben, maar ook om op een andere, volwassen en serene manier geliefd te worden. De hemelse wachters vieren dit moment met jou mee, want ze weten dat het hart nu klaar is om te ontvangen. Op dit moment wil ik jou een laatste oproep van geloof en actie geven. Deel deze video met 2 dierbare personen die deze boodschap van hoop en geloof nodig hebben. Laten we samen een keten van liefde en wederzijdse steun opbouwen. Laat een opmerking achter met een gebed voor jouw beschermengel. Zo vermenigvuldig je de energie van het licht die je vandaag hebt ontvangen. Geliefd wezen, de boodschappers van het licht vragen dat je jouw ogen voor een kort moment sluit en diep ademhaalt. Voel bij het inademen de energie van de liefde binnenkomen. Stel je bij het uitademen voor dat alle wrok verdwijnt. Voel je vrij, licht en klaar. Je bent niet alleen. De engelen staan aan jouw zijde, leiden elke stap, houden jouw hand vast, bereiden de ontmoetingen voor die jouw leven zullen transformeren. En tot slot, ontvang deze openbaring van liefde. Het universum levert jou precies wat jouw ziel heeft gevraagd. Of het nu een getransformeerde hereniging is, of een nieuwe liefde die bloeit. Alles komt op de juiste tijd. Houd gewoon jouw hart open en het wonder zal gebeuren. Als je deze boodschap mooi vond, abonneer je dan op het kanaal om boodschappen van licht te blijven ontvangen. De engelen bedanken je voor het kijken en wachten op je in de volgende video.